Ja jongens en meisjes, dit is geen clickbait. Ik ben uitgedaagd door een YouTuber voor een 1v1. Ik ga in deze video samen met jullie reageren op de video die hij gemaakt heeft. Want ja, ik heb hem zelf nog niet gezien. En dan gaan we dus even kijken of hij dus daadwerkelijk een 1v1 gaat doen tegen deze persoon. Ik ben in ieder geval heel erg benieuwd wat hij te zeggen heeft over mij in zijn video. Maar voor we gaan beginnen, gebruik even mijn supporter kwetencode TIES in de Fortnite itemshop. Ja jongens en meisjes, kijk eens aan. Wij zitten hier dus op het kanaal van de persoon die ons uitgedaagd heeft voor een 1v1. En zoals je kan zien, gaat het dus om de persoon. Zo'n Brentik. Brentik Gaming heeft een account en hij heeft dus een video gemaakt waarin hij dus niet alleen mij, maar ook Jordi Storm, Royalistic, Paradoos en Enzo Knol uitdaagt, zoals je kan zien. Want het gaat hier om deze video. Ik daag deze grote Fortnite YouTubers uit. Dus ik dacht, weet je wat, wij gaan vandaag een reactievideo maken om te kijken wat hij precies zegt in die video. En daar ga ik dus ook weer mijn reactie op geven voor jullie. Want misschien gaan we wel een 1v1 tegen deze kerel doen. Dus laten we gewoon eerst de video erbij pakken. Het is een video van 3 minuten. Ja. En ik dacht, weet je wat, we gaan deze video gewoon bekijken. En daarna gaan we erop reageren. Dus laten we eerst gewoon even kijken wat hij precies te zeggen heeft. Dus we gaan full screen aanzetten. Oké, laat sowieso even een duimpje omhoog achter alvast. Doe dat eventjes. Abonneer even op mijn kanaal. Maar ik was moe naar bed gegaan en ik kon niet. Dat is niet verstandig. Hij heeft wel een zieke setup, moet ik zeggen. 2-3 uur geslapen en dat was het. En daarna ben ik gewoon opgebleven. En ja. Oh, daar ging zijn camera. Wat ik eigenlijk mee wil doen is, je hebt zo de Fortnite YouTube scene in België en Nederland. Ja, dat klopt. In België is er geen Fortnite YouTuber, oftewel, in België is er niet eens een gaming YouTuber, iemand die groot genoeg is. Dat klopt, dat is waar trouwens. Van alle YouTubers die ik in België zie, is er geen enkele die gaming doet. Wel streamers. Streamers wel, maar YouTubers niet. Maar, dat is wel zo, daar heeft hij een punt, oké. Dit bericht gaat naar alle grote Fortnite YouTubers in Nederland. Oké. En met grote bedoel ik van de 100k abonnees. Iedereen, nee niet iedereen, maar gaan elke iets harder grote zetten. Fortnite YouTuber van minstens 100k abonnees. En dan heb ik het over Royalistic, Enzo Knol 2, oh my god, it's Tiesto. Dat zijn wij. Paradoos, Jordi Storm en King Almighty. Oké. Al deze YouTubers die ik heb opgenoemd. Dit is speciaal voor jullie. Ik heb jaren getraind. Niet echt heel hard. Allee, ik heb al een paar jaar hard getraind. Oké. Het is niet van, ja, ik heb jaren eigenlijk een creative te bouwen en dingen. Nee. Dus hij zegt dat hij goed is in Fortnite, denk ik. Dat probeert hij ermee te zeggen. Creative Fortnite, om het zo te zeggen. Maar ik heb een boodschap voor jullie. Oké. Voor degene die ik heb opgenoemd, die naar deze video kijken. Hierbij daag ik jullie allemaal uit voor een 1v1. Oké, weet je, ik kan alvast even inspringen op de video. Ik kan allerlei dingen over deze guy gaan zeggen, over zijn accent. Dat gaan we niet doen, hè jongens, zo zijn wij natuurlijk niet, hè. Ik wou het even gezegd hebben, maar dat gaan we dus niet doen in deze video, oké? Laten we verder gaan. 1v1. Ik weet van mezelf dat ik goed genoeg ben voor jullie allemaal. Ik zeg niet dat ik ga winnen tegen jullie allemaal. Dat zal ik ook niet zeggen, nee, maar oké, maakt niet uit. Ik vind wel dat ik een kans heb. Oké. Tegen Jordi Storm heb ik al eens een 1v1 gedaan. Heb ik ook een video van gemaakt. Het staat ook op mijn YouTube kanaal. Oh shit, maar, zie? Ja, tegen Jordi Storm, dat was op een oude bounce. Daar, toen ik nog op een oude bounce heb, heb ik tegen hem 1v1. Wat zegt hij hier precies op zijn oude? Heb ik ook een video van gemaakt. Het staat wacht ook even, even goed luisteren hoor jongens. Maar tegen Jordi Storm, dat was op een oude bounce. Daar, oh, bounce! Oh! Heb ik tegen hem 1v1. Nu wil ik eens een bounce tegen jou, Jordi Storm, als je dit kijken. Dus hij verloren waarschijnlijk. Al aan het spelen. Op een nieuwe binds. Ik ben volgeleerd op een nieuwe binds. Ik ben zelfs beter geworden op een nieuwe binds. Dus Jordi Storm, als je deze video ziet, hier ben ik je terug uit voor een revanche. En elk andere YouTuber die ik ook heb opgenoemd, genaamd Royalistic, oh my god, is TSOP. Dat zijn wij, dus hij daagt ons hier gewoon uit voor een 1v1. Nee jongens, jullie horen het goed. Hij daagt ons dus hier uit om dus een 1v1 te gaan doen in Fortnite. Hij zegt nog niet dat hij hem gaat winnen. Maar hij heeft wel gezegd dat hij ons uitdacht. Maar de video is nog niet af. Laten we eerst even afkijken. Want ik heb deze video zelf ook nog niet afgekeken. Daarom wil ik er dus even reageren met jullie samen op, zeg maar. Paradoos, Enzo Knol 2. Ja. King Almighty. Hij daagt gewoon de hele YouTube scene uit, oké. Deze YouTubers die ik nu heb opgenoemd. Ik daag je uit voor een 1v1. Ik daag jou uit. Maar niet uit of je heel goed bent in 1v1's of heel slecht. Mij maakt het allemaal niet uit. Nee? Ik wil het gewoon doen. Oké. Voor een YouTube video. Want van elke 1v1... die ik ga doen tegen jullie, ga ik ook een YouTube video maken. Dat slim, want ik maak hier ook weer een video van. Maar ik hoop dat jullie deze video zien. En ik hoop dat jullie het wel gewoon accepteren. En ik ga ook al vragen aan al mijn kijkers hier. Like deze video als jij een 1v1 wilt zien tussen mij en deze YouTubers. En deel deze video goed genoeg
zodat deze YouTubers deze video ook zien. Ik moet zeggen, deze persoon heeft mij namelijk zelf getagd op Twitter. Ik zat op mijn telefoon, toen kreeg ik een bericht binnen van hem op Twitter. Waarbij hij dus zei van, yo, kan je mijn video checken of hij had me getagd in die video. Dus ja, daardoor ben ik op zijn video terecht gekomen, zeg maar. Maar hij heeft het ene video wel gemaakt. Dus dikke props naar hem dat hij het gewoon aandurft om dit naar buiten te gooien. En ik denk dat ik ook een van de weinigen ben die hierop reageert. Maar laten we nog even de laatste 30 seconden van de video afkijken. Ik moet zoveel mogelijk delen. Snap ik? Dan gaan mensen het zien. Ik hoop dat jullie het accepteren. Mijn DM's staan open. Op YouTube, op Insta staan allemaal open. Dus ik hoop dat jullie me accepteren. En ik zie jullie bij een volgende video. Vergeet niet te abonneren. Vergeet niet te liken. Ja, alright. Dat was de video. Dan even kijken. Ik weet niet precies wie er in de comments hebben gereageerd. Brentik gaat geshit worden als King al zijn aimbot gebruikt. Oké. Okay. Jordi en King pakken jou makkelijk. Wat zijn de comments erop? Nee man, hij is echt goed. Nee, als je wilt mag je one for one. Ja, ik vraag me dus af hoe goed zeg maar deze guy is. Dat vraag ik me dus oprecht af. Ik weet dus niet hoe goed deze guy zeg maar is in Fortnite. Ik heb de video's ook nog niet gecheckt als ik heel eerlijk moet zijn. Dus ja, hij doet wel al wat meer one-for-ones, kan ik zien. Dus we kunnen even kijken hoe deze guy ongeveer een beetje speelt. Want daar kunnen we dus eventueel rekening mee houden als wij dus eventueel een one-for-one gaan doen tegen hem. Hij speelt hier natuurlijk de one-for-one, zoals je kan zien. Ik weet niet precies hoe die is. Hij kan wel redelijk editen als ik dit zie, want dit kan ik zelf niet, hè. Dat zeg ik jullie wel. Dit kan ik zelf niet. Hij heeft ook de Leviathan Axe. Dat is wel ziek. Oké, tot nu toe, wat ik dus hier heb gezien, hij kan wel redelijk gamen, zeg maar. Maar, jongens en meisjes, dan is meer de vraag aan jullie. Gaan wij een 1v1 doen tegen deze kerel? Willen jullie dat ik een 1v1 tegen hem ga doen? Ja of nee? Als jullie dat nou willen, laat dan sowieso even een duimpje omhoog achter op deze video. Want als ik zie dat er veel duimpjes op deze video komen, wil ik hem misschien ook wel uitdagen voor een 1v1. Plus, als je het sowieso wil zien, comment er dan ook even onder deze video. Want hoe meer comments er binnenkomen, hoe meer likes er binnenkomen, hoe groter de kans is dat wij dus hem gaan uitdagen voor een 1v1. En wij er dus daadwerkelijk ook gewoon een video voor gaan maken. Dus ja, laat maar weten wat jullie er zelf van willen zien. En of dat zo gaat zijn. Want ja, ik heb de video gezien. Het kwam voorbij in mijn Twitterfeed omdat hij me getagd had. Dus ik dacht, yo, hier moeten we wel iets mee doen. Laten we gewoon eerlijk zijn. Hij heeft hier ook een solo duo glitch win. Ik weet niet precies hoeveel kills hij pakt. Of wat hij precies aan het doen is. Nou, hij heeft 6 kills of zo. Ja, hij kan wel spelen, kan ik jullie vertellen hoor jongens. Als ik dit zie, betekent het wel dat hij redelijk goed kan gamen. Dus hij speelt wel op controller. Dus dat is sowieso nice. Want dat doe ik natuurlijk zelf ook. Dus, nou ja, de kans is natuurlijk aanwezig dat wij dus deze kerel een 1v1 gaan doen. Maar nogmaals jongens en meisjes, dat heb ik dus al gezegd, dat ligt dus aan jullie. Het is maar net hoe graag jullie het willen, want het lijkt mij leuk om te doen. Ik bedoel, hij heeft sowieso de moed verzameld om zo'n video te maken. Plus hij tagt ons allemaal en wat ik al heb gezegd, ik denk dat ik een van de weinigen ben die dus ook daadwerkelijk reageert op zijn video en daar nu zelf ook een video van maken, omdat ik het zelf alleen maar leuk vind. Ik ben zelf van de positiviteit en dat weten jullie ook. Dus ja, daarom deze video is ook niks negatief naar Brentik of Brentik Gaming, hoe je dit uit moet spreken. Ik denk dat hij Brent heet. Gok ik zo'n beetje. Niet Brent van Balenciaga, maar ja, in ieder geval, wat ik heb gezegd jongens, het ligt compleet aan jullie wat wij gaan doen met deze gozer. Gaan we wel een 1v1 doen tegen hem? Gaan we niet een 1v1 doen? Dat ligt in jullie handen. Dus jullie mogen het bepalen door middel van een like achter te laten en een comment. En dan gaan we zien wat er gaat gebeuren in de toekomst.